Taking genuine ish. It's actually there. Oh no, I get up early. And then I know you can open tonight. oh don't say Have to look on Okay. That's the way I am. Sen gau kolla vis. Che, die koude de maai, hoor je? Det Nee. Uit de hitten. Het kan het zo hitten. Och de är fel gål, de är fel gål. Die waai. Die waai. Wel, te leven gewoon doen, wel? Och vad det för die fine jo. Che. De show leert de nerisch ter laal san de jappenen. Dat de golje niet, san als de vregen. Also die von der Kunja kann am einen, also wo lieb ist blind dahin. Also man sei fräsen aus en April. Ren. Also dann man sei aus May. Wat een man van mij. London. And we sat a lot in May, the 27th of May. Als we zijn geprezen ons mee volden nou. En dan hebben we een koppaatje maken. Wij. Na share in April. Wij. Rauw. Wij. Wel, we over de Ganya. We over de Ganya. Che. De Jono. Another big share. Say it all here over de Ganya. Als heb ik tegel de maai. Wat een tjere magdag. Treba zei dat we tjere mooi waren. Maar hij is in Tira. Che. Wel. Nog rauw het gere moon. Als de mie sja. Wij Als mijn wie sja. Maar jaren over de kloe, als mijn zo. Als we laat bij jaren is klein maand als June. Rauw. June. Oh, rauw. That's the time they were starting in Balaf. Nee. From the klein maand. Nee. Als nog rauw het kleed als een laag gewoon. Hey. Als een laag. Als mijn a bog zijn. Oh, bog, I maar ooit, als wat Korsam beetje naar van de goede als hij ze treffen mond, ja, maar wat goed, zo'n klik, zo'n vrienden ooit, wat dit maken, dit or the bog. As wat treba bij Sjaag naar hoog, collection en voorden zo'n de tjema. Als we redden ook skin kerk, ook zo'n vrienden en ooster, zo'n tjadaro. Een kragen kerk. Yes, kerk, zo'n vrienden ooster verzet. Als we nee zeiden, als we vijf en klei en Simon, but we are never done in a van. No. But coat the hair as Pelican. Rauw. Pelican the hair as we klei en mono zijn, as we zo'n bon tres, as we zo'n Jono redde bij, as we fair lezen met hè, we fair lezen, we drie meer, as we feed, with the moon that died in across the middle. Rauw. Nee, we don't leiden. Als we gaan de Maran zonder collection en voor de naast, als we all right, als we coördineren de term maar.
Dus daar zal was het kon ons leggen is van de thema. Van de thema. Wat zo'n de thema. Gaat van Helmega. Gaat van Helmega. Moon. Nou, Antonia. Geen de perkers nog aan hem. Was dat een man? Niet aan de hoofd. Geen de perkers. Die perkers round down on hem en een waistcoat en een coat en een hat. Perry Ben. I don't know. Dan weg je Ben van zijn vader zijn. Nak me hoe ver ben ik niet through naar de heen. Ren. Bij bij was taai was bala. Bala kraai. We did bij was taai was dan. Dat heb ik al de bala alle leggen niet. Als we geren moer hebben, we geren hoesan. Als bon trek, als bon moon. Sen we don't know. We mij van de bon trek lina. We mij. We doen het lezen, we doen het. Nog rouwd nog rouwd stambe. Ja, dat is hem mooi, hè, mooi, hè. Nog rouw. Ook het wordt kleiner door voort en er komt het thema, Als we nog niet door de kluw wat door kon gaan dat maar dan er kort maakt van de thema. Van moon door de kluw naar moon thema, hè. Alright. Wij moon thema. I'll den moon goes kill that son. We dig the new but of race Kan hem weer een kibbe zijn? Kan hem weer een kibbe wat jaren aan moon? Een dobbe met jaren moon dat. En hij, rouwe jongen met geen Veel wak, als jaren, de moon, Oh, hè. En dat is wat maakt van het thema. Maar dan moon was het sluw door schille breden. Die zijn veel vader? Wij tijden me. Wij overleven als we door de hele vlind door het sluw. Als men gilt voor het schip en twee zijn niet. Lekker de we get de tonnen de gills dan de schillen zich. Tonnen. Als niet die schaak van de tonnen wel. Oké. Ja. Dat rood liedje van de moon is met hij. En wanneer het laat overdag niet, hè. En het laat overdag. Maar hij gaat door. En het laat overdag. Kon Roosje kor na keri shows dat na de sledjen? Als met toch was dat nemen. En mee. Walden. Nee. Nee, maar kon hier door een kluw zijn naar pardon door schillemijl. Bro. Nee. Maar dan de in man, niet man ook met hij. Hij was even wat pet op een beetje bekijken en kluwen. Blind bij bog raam klaar om even kijken. Hij was doen om mij over de kluw was klaar, hè. Maar college het schieste, you know what rower, right? Nee, de college door de ene van de John Brown. Als kort begellen zijn één lijn zijn. Zo'n in? Ja. Wel, maar we beginnen zeer veel schillen. Zeer veel de zee, zo nog. Ja. Maar van Kiri daar vond. Kiri goal, daar zijn, en volle kluw, er daar, vond, ja, quite a speed but goal.
Als wat koren en wasn't a toei wat koren en Polak weg. Koren op, koren to de kluw zo'n de veer, zo'n de touwen, zo'n veer, zo'n mannen veer ook, or de toei. Maar false veer zijn als we wat weer rauw doen, er is Kermak, wat we doen om mij over de kluw. Hij zei, en dan had je het weer, hij zei, Harau val je bij je loud, de koop kiri jongens, waar alle tjetboys vallen was. Gaan wat de mensen Scots. Albany. All the hard with all the tjetboys, Alban, or Garland, all the ones, but college kid in the kiri jongens, But I would like to hear, but I would don't feel father, but all the gold back trees. Wat het John Nesh? Nee, I would me kuna kanam ram goal and clue. But when kitty able goal, but able goal million or million, and rich that they all fancy. Kenny. But able goal or bear goal ball of bee. But able goals on million and million. Well, Toto Tamok Beggar the Henya, Taram Jorian saw, a Pia the Rash at a Garret. Toto Tamok Beggar the Henya, Taram Jorian saw. Hard, Jorian, all you two net. After no Rash, yeah. And then money, so skill of breed hing that Tamakuna can name the whole. Ball of skill breed cricket like the care on our cricket. The whole cricketers are like folly was sauce and folly for another goal for the day. Then that cracked them reach. And a root fasten Guy Glass. Guy Glass. Guy, what's that black goose? Honey Glass. What? Green Goose. Oh, green goose, oh, Ren. I shan't folly but goal or powder. But goal you glass. Folly that what matter was a powder. Oh, it's a knowledge. Yeah. But then you glass, but. Radson Guy and Fair in a row. Eh? Wat Guy and Fair in a row. Oh, nee. Als wat taaks heb ik kunnen en Kitty door de kluw. Als een Joey door de kluw. Well. Nee. We kunnen gaan hem goal door de kluw. Als wat zei goal. Als wat 3 feet zeggen. Joey. Goal op door de snel. Op de sneeuwpil. Je hebt 60 feet van hem op. Wow. Daarop. Wat alle touwen zijn. Als voor Oostenrijk, voor Goldig en Oostenrijk er fair is. En op het goal, we kunnen ronddraaien van een koren en kiri, if ik gelezen heb taaien en ronddraaien voor een gelezen kiri. Dat would Corin Kiri on the salon, hè? Dat would Corin Kiri, dat would Maruna Kiri is Corin on the salon. Oh, man, folly kluw, but bara were good sollen over, but over Rampen. I don't need in the Jonakan field station, but Maru Kiri is to go to the Solon, as go to the roast, we went to roast, we cook a cold roast, as we find another Jonak field, like Jonak. The whole red that they got his niche, they. That's what Ram Skjada knockers were, Ram Paesa knockers, but Ram Jono Porridge, Jono Mori, Skjadan, as Bane, Ram Tee a big gold trace in, on given 3, but 3 gold Jaduni, fast as Jaduni. I said only one try but again, I ban but only again a try but
or an hour, jaar een hour, het korra net, banen wat gen, banen, een thee, bigol, als wat, dus een thee, het maak, hoda, en I would John the cookala, als wat, John one thee, als wat, with couldn't oyster soul, as G&T, ben. Geen het aan G&T, dan maar doodreizen. Dat zit uit maak, hoda. Dat zou het juw man het jachers naar lijn zijn. Oh, dan een lijn met jou, hoor, joch. Met jou, joch. De bepaalt zijn erin, ja. Als wat bilden zit ook, zo'n 3 feet punt, zo'n joch. Hij is dan, wat John was, als we een big netty moe gaan, wat zien, als we gaan en we kunnen wel een moe reggen, zo'n 3 feet punt, zo'n erin, zo'n jou joch. Als ze het zo'n leeg getreed verre bieden, de korners moenen, de 3 schillen, dura. I but then only when able to get, I would lally jiks on the Dell. Harry still 3 schillen. And I when we all eigen direct. Eigen direct. Wil je ook het direct? Nee, eigen direct. Als we ver als we jong, we de whole leg, the whole leg. You was als een man leggen, waar we bezeel, de whole leg, als een goal leg, wat goal, en er naar 3 centen leg de jou, van it was a chip, you see, that time, you see the 3 up and a glass in. And they're drinking in the day and a whole house full in and neglecting famine. Neglecting famine. And the wife was the man to jail this, as any gold, as any tie lum leaden, as any jigs on a full down lum leaden tie, as any jig from lum leaden tie, Eric, as any don't you, then sell your boat, go to the boat and boat, then sell your candle launch a boat, say, it's too right. Candle launch a rod, I don't have the brick, go lara. I don't the brick, go lara, clear, I got on Trevor Ben, called the Jew, was called the Bashen round. All right, be all your gold, be all your gold, Wel, terwijl een jaar saai met mensen. Giel me skill hennig, daar wordt kordekabel, Russian kiech. Okay. Als donje onze meen. Donje geht de kabel, bij lang of stil aan de race, voor de bal tokken en volley wordt. Als we olie wordt konnen, als we 3 wordt konnen, 3 en als we hing geiden, hing bij hing 3, donja hing 3, als we 6 kabel, als we roedelen konnen, want 4 gedeien konnen roedelen konnen alla, als een hoog, we 10 dagen, ik 3 dagen, of 3 beginnen, als we komal maak, als we kabel ook, als we keer pijlen kabel eigen, als we van onder doen, als we pijlen kabel doen, dan ook werk taan, als we het gewoon de vijgen de kabel op werk te taan, zo'n eigen, als ik zei dat ik goed gegeven, ik zeggen geen uit de dem. Zeggen geen uit de dem, maar leer goal, leg them goal. Yes, goal. I said that goal, not the jagged Jono, the only red son of cases, leg it goal, they said leg it goal, and on her fat. Nog rouwd voor een zak kon je. Nog rouwd voor een zak kijk een kedi. Oh, bij een gauw kon
Als wat John Barra, John het Belg en Stokken zo'n jaren konnen. Ja. Als wat onze kluw, wat vallen we bij onze kluw, bij kerk, kabel en roos en keert, de olie wat trein. Als wij hier met Donja begrijpen en kiri, van onze jet en van onze trein was van mijn geide en kabel. Als we de brug voor het jaar, we kon het mooi de hele weg, van van die best, ja, leeuwen jig. En de koet daar wordt golly zeggen, rijden nooit als de trein van golly gaan, ze weet gaan naar Kona, gaan naar Kona hoe was het paard in ons hem. En uit de brug voor het jaar. But kommen de kabel wat. Het veelt mooier, ook. Wat veelt mooi. Je is wat mooi hoor, man trein. Hoe je terug in Gouda? Hoe je terug in Gouda? Ja, terug, hoe je Gouda mooi. I don't trein. I don't get in that man out there, but go to the skada and go to the skada and the ram. Wat bollen ons. Dat kon je gaan maar bollen. De kid als van de blind jig. De erin als niet en dan on nen daar. On doen je dat geren naar kadolen niet. Dat geren naar wat voor de smoel ook trekken maar. Maar kon je gaan hem trekken. Kabel tippen, kabel door saus, door koitem. Kon je gaan bij kabel door koitem en rolla, kiri, laat maar kon kinderen kiet, dus als niet en een neemgol. Neem gol als je niet. Hut de mokken is de zijn olio. Ja, no, en een nieuwe zo'n aan in hin. En elke jaren van de mannen niet heen, dat gaat te zeggen. Als man kon kinderen zo lijst kabel, rolla, kiri, de hele red, als we een paar doen, als we delen doen, we zo'n zij, waar moet je nemen, zo'n zij, als we naar zo'n kinderen punten, kinderen, als de raam meegedegen, als we naar huis gold voor de Jonathan, Jonathan was, als Gol met Jonathan. We hebben Jonathan. Als we krijgen daar ook kinderen die doen, we krijgen om, er is dan kind in de punt, als ze de hele thing buried, de Jonathan. Whole buried, the whole thing buried, he said it's Jonathan. The whole thing. Als we ram of zo zeggen, trekken, als we whole buried ook Jonathan. Maar dat Jonathan niet time. Kon de kind de time dat dit tot een eiland. Oh, ze hebben tussen aan en jou. Tussen aan en jou. Dat kon hem. De pig. There's 2000 houses built in Eileman. Oh, dat is een smooth machine. De wel dat zijn nun brengt in de henne. Dat was dat onzin. Als een taaien van Donja Shaw trok rouwd, een taaien ton nisch er moerach. Bij, taaien er moerach bij dolu. We zijn het treer in een bank bedeel. En bank bedeel, alle bedeel. Als we ver doen, als we rijden door de bank zeggen, als we go naar de bank van olie rijden gaan. Als we zijn gaan, have you right? Have you right? You put money in the bank, he said. Go ahead to the bank, and some security a bit. And all the whole control time that told security. If I could to the bank, he says, son, 3 lingen kid in the punch, but 3 lingen was a firm again. Some security again, or son. If I said, God let go all the way. Niet geen nieuwe tegen, okay? We go to the bank, but right, the cat we go to the Bangkok,
talun og tegn og din sånn kedun. The sugar is some tie in this tallow on you. Men det går vel var færre og skille brede at jeg klubb og boll og sånn at for færre og klubb og sånn at krekke at vi var kjip den punt og jeg at jeg kom og bank og sånn bank brede at for det holdefing Holefinger at vi reier bij malle luwe treffen we over talo. Of a G laglach gent ag a tre Gin. Well, see if I can throw a bank, we turn. You get reached with the lure zeggen. Habe de breath, regen to me. Dat John Pat tegen te verbe. En dan dat verbe de hele genne moners van weg. En alla kastal manna de eno nøge kjenne det. Hej. En alla kastal manna de eno nøge kjenne. Att det är någon rädd. Genuine en red. Någon rädd. Det kan ach stoel ach de deur aglach. Ik moest het schip van hem weg, en before hij zit. Ik weet er ook hier door de morgen gegaan kit. Maar verder Jesse Joe Kotte. En je veel kiri er mura. Als ram kiri als treber er is geen kwaak. Als de oostje zit ja, maar oorlog zijn er de leggen. Oorlog zijn wat oorlog rijden kennen oorlog leggen. Oorlog zijn er maar we leggen zo'n oorlog gegeestje en dat is smoel op te zijn. En we oorlog met rijden worden oostje kennen iedere leggen en we bij ons zijn en van oostje bonus oorlog rond met je tegen. Nou, of we bij ons dat is allemaal. Dus je vragen en fietsen en dan ta jäger. Hallo. Dan moet we uitrijden we. Wel bij Kuda gaan we bij ons met hij. Je kan doen wat hij. Hij doet een man met de oude stoel. Hij zit in de fietsen op het wensens. Dat. Kein toet wonders, kein mooie rode wond. Kiri vriel, maar hij had veel redden bij als wij gobrak os zo'n balgulden. Vi gobrak or fej, zo'n balgulden. Wel, koningsen had trevad kunnen yeast as na skallen or sallen. Krijg was wat gen en sallen was. Trevad kunnen sallen. En yeast. With kunnen or sallen. Hij werd tegen azen sallen. Als kunnen de term. Hij is kunnen tijden voor ja, jong jaar, hij kunnen in de nijl. Wat genua ad hin. Wat genua en sallen ad hin. Genua sallen. Dat gamle sallen was. Om sallen, dan kunnen gaan only zeggen sallen ons mannen. Washroom zee. Washroom zee. Je ziet washroom zee maar geen sallen. Wat zit voor? En dat was sallen de bij ons mannen twee zijn daar. Wel koningsen had een trevad trogel in de beden, hoes een moerak. Trevad trogel beden, de goller en kiden. En je zeggen, para morgen. Toen Zeggen. Beden jisti. Beden jista. Dat geen jista en moeder. En geen de greine gibbons to out betrol en naam dat de staan. Wat Genna. Als we Genna dan we check voor een aan weg de gold dat de niet hè. Dat wordt haat naar les korren. Good. Bij. Dat is het. Over mij. Over mij. Oh my aga. En je kon niet or een eigen bed.
Yes, I would another. Oh, as an old given a beagle or I'm not thinking of me bagging at least. What building was for? What building was started was for India? What? What kid the building was started was for India? What kid? Kid, but then the whole way for The Baden. building. Okay. Baden, the 3 kid for us, William. The 3 kid, Joe. 3 kid. 3 kids. There. There, no, smooth. Yeah. That's what all you do know there, Go able the shul tessen a foot, Go able the shul tessen a foot, Behind the 4-legged one and the 2-legged one, simulating he's on his motorbike, careering down Prairie Hill at 130 miles an hour. I know there are plenty of people who wouldn't agree with me. Their one ambition is to travel as fast as Jet does. The trouble is, even if you're a professional rider, you have to be something of a Superman to get away with this sort of thing. Ginger Hall. Enter this tricky corner from the right, approximately 30 miles an hour.